het verkopen? We zijn deze yoghurtbekers aan het verkopen. Wat is dat precies? Dat is een yoghurtbeker, een ontbijtbeker eigenlijk. Kan je hier onderin je yoghurt in doen. En kun je hier bovenin je krusli of je muesli doen. En dan heb je gewoon je eigen ontbijt gewoon bij je. En hebben jullie die zelf gemaakt? Of, Nee, we hebben ze laten bestellen, maar we hebben dit lepeltje erbij gedaan en gewoon, het is gewoon wat leuker gemaakt allemaal. Hey, maar je begon er net heel goed verkoopverhaal van als je nog niet hebt ontbeten dan moet je dit nemen. Maar gaan jullie daar ook geld mee verdienen? Of, We zijn er al geld mee aan het verdienen. Oh ja? Zuinige zakjes, vertel eens. Goedemiddag, ja, Zuinige zakjes. Wij hebben een samenwerking met Jan-Willem Hament. Jan-Willem Hament is de tekenaar van Leuntje Marien. En deze heeft ons geholpen om deze leuke zuinige zakjes te maken. Het zijn opvouwbare tasjes die makkelijk zijn mee te nemen om een boodschapje te gaan doen bij de plaatselijke supermarkt. En zijn ze ook weer makkelijk op te vouwen, net als dat dat stemformulier? zeker. Kijk, het is heel simpel. Je vouwt hem hier weer dubbel. En met een klittenbandje zit hij weer vast en kan hij zo weer in de fototas. Hey, super. Maar ik vind het ook wel grappig dat jullie een kunstenaar of een tekenaar zover hebben gevonden dat hij voor jullie dat heeft gedaan. Ja. Delen jullie de opbrengst of hoe moet ik dat zien? Nou ja, we hebben het ontwerp gekocht van Jan-Willem Hament. En Jan-Willem komt vanmiddag tussen 12 en half 1 komt hij signeren.